Goedemorgen beste mensen. Welkom op de Friese paardenkeuring. We zijn hier vandaag te gast bij stal Chardon te Jouwert. Mijn naam is Jan Hellings. Tezamen met mijn collega's Johan van der Velde, Annemiek Elsinga en Hendrik van der Meulen gaan we hier vandaag de paarden keuren. Het zijn er ongeveer een 35-tal. We wensen de deelnemers veel succes en de toeschouwers veel kijkplezier. Dank u wel.
Rubriek 5. De 4 jaar en oudere veulenboekmerries. We hebben paard nummer 4 in de baan. Paard dat goed in het rastype staat, een sprekend hoofd heeft, ook een lange hals, goed gevormd. Hij mocht daarbij iets meer verticaal geplaatst zijn. In de bouw goed de schouder erin liggen. We hadden hem graag iets sterker willen zien in de bovenlijn. Mocht ook wel wat meer lengte in het kruis hebben. Wel een goede kruisligging. Hij is iets neerwaarts gebouwd. Beenwerk is voldoende rechtgesteld. Heeft een royale hoeven. Qua hardheid is hij voldoende. De stap, daar heeft hij voldoende ruimte, maar heeft hij toch wel moeite voor de goede tak te houden. Maar daar hadden we graag iets meer tact gezien en ook iets meer souplesse. In een draf heeft hij wel voldoende kracht. Ook wel voldoende lichtvoetig, maar blijft daarbij een beetje op een voorhand. Dan kon het voorbeen ook verder uitleggen. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Voor een hoge waardering willen we toch correcter in de bouw en de stap zien. Horse number 4 is taken in the stud book.
Paard nummer 6 in de baan. Paard dat goed in het rastype staat, een sprekend hoofd heeft. Ook een lange hals. Goed gevormd, iets horizontaal geplaatst. Schouder is goed gelegen. We missen toch de sterke aansluiting in de rug-lendenpartij. Het kruis is ook iets hoog geplaatst. Mocht ook iets meer lengte hebben. Beenwerk is voldoende rechtgesteld. Iets stond er links voor. De hardheid is ook voldoende. We hadden in de bouw van het spronggewricht een bemerking. De stap, daar heeft hij toch wel wat moeite voor de goede regelmaat te houden. In een draf is hij voldoende ruimte, maar missen we het dragend en het schakelend vermogen. Gezien de kwaliteit beenwerk en stap is er vandaag eigenlijk geen opname. Horse number 6 stays in the full book.
Rubriek 5, de 4 jaar en ouder veulenboekpaarden. We hebben hier 5 paarden terug voor premiering. We beginnen met nummer 3. Paard dat voldoende correct gebouwd is. Ook voldoende bovenlijn erin heeft liggen. Iets neerwaarts gebouwd. Hij mocht ook iets rijker zijn in het rastype. Meestal wat lengte in de hals. Hij kon ook wat sprekender in het hoofd. Beenwerk heeft een voldoende hardheid. Hij is een fractie gehoekt in de achterbeen. Kon ook iets correcter in de voorbenen. De stap heeft hij voldoende ruimte. Maar mochten we wat meer kracht en ook wat meer taktvaster zien. De draf blijft ook wel iets gehaast. Wel voldoende ruimte en voldoende takt. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek met derde premie. Horse number 3 is taken in a studbook with third premie. Dan hebben we paard nummer 5. Een jeugdig paard dat voldoende rastype heeft. Hadden we graag iets meer kap gezien in de hals. Wel een voldoende lange hals. Hoofd is voldoende sprekend. Paard is evenredig gebouwd. De rug is voldoende sterk. Hij is ook een fractie neerwaarts. Kruis is voldoende lengte, maar hadden we graag iets minder hellend gezien. Beenwerk is voldoende hard. Ietsjes gehoekt in de achterbeen. Hij is ook vrij nauw in de voorbenen. De stap, voldoende ruimte. Mocht erbij iets meer souplesse tonen. De draf heeft ook een goede ruimte, goede kracht. Maar missen daar ook bij een beetje de souplesse. De losgelatenheid in het lijf. Dit paard wordt ook opgenomen in het stamboek met derde premie. Dan hebben we nummer 7. Is een langgelijnde merrie, goede schouderligging. Rug is voldoende sterk, ook goede kruisligging met voldoende lengte. Een ras heeft die veel houding, een verticale hals, wel vrij zwaar in de hals, ook iets onderhals. Hoofd is ietsjes lang. Beenwerk heeft veel hardheid. We hadden hem graag wel correcter gezien in de voorbenen. De stap is ruim en krachtig. Mocht erbij iets meer souplesse tonen. Ook in een draf voldoende ruimte en kracht. Hadden we graag iets meer dragend achterbeen, iets meer een balans zien lopen. Dit paard wordt vandaag ook opgenomen in het stamboek met derde premie. Voor een hoge waardering moet hij toch iets correcter zijn in de voorbenen. Dan hebben we paard nummer 1. Dat is een langgelijnde merrie, ook hoogbenig, goede schouderpartij, goede bovenlijn erin. Een rastype heeft hij lange hals, voldoende geplaatst. Het hoofd kon iets sprekender zijn. Beenwerk heeft veel goede hardheid, ook royale hoeven erom. Hadden we graag iets meer kootlengte gezien. De stap blijft hij toch wel wat afgepast. Hadden we wat meer lichaamsgebruik gezien, meer souplesse in het lichaam. Een draf voldoende ruimte, maar mist hij ook het zweefmoment en de draging. Gezien zijn goede exterieur en daardoor ook voldoende punten haalt, wordt dit paard vandaag opgenomen in het stamboek met derde premie en voorlopig ster verklaard. Op kop geplaatst nummer 2. Paard dat goed in het rastype staat, veel frontrop heeft, ook een sprekend hoofd. Mocht erbij iets meer neklengte hebben, goede schouderpartij, ook veel lengte in het kruis. Beenwerk is goede hardheid, ook rechtgesteld. De stap had hem even op de tweede plaats laten binnenkomen, dat hij tot ontspanning komt. Dan krijgt hij toch iets meer ruimte en activiteit erin. Een draf heeft hij ook een goede ruimte. Is hij lichtvoetig, mocht hij nog bij iets meer reizen in de voorhand, maar goede balans erin. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek en ster verklaard met een tweede premie. Eigenaar gefeliciteerd. The result of category 5, number 7, 5 and 3 are taken in a studbook with a third premie. Number 1 is taken in a studbook and provisional star.
En number 2 is a star with the second premium.
We zijn gestart met de rubriek 6a, de 3-jarige veulenboekmerries voor opname. We hebben paard nummer 8 in de baan. Paard dat iets rijker in het rastype mocht zijn. Heeft wel voldoende halslengte en nog is ietsjes horizontaal erin. Het hoofd kon iets sprekender zijn. En de bouw is wel voldoende evenredig gebouwd. Mocht wat sterker in de bovenlijn zijn. Hij is ook wel wat neerwaarts gebouwd. Beenwerk heeft voldoende hardheid, ook voldoende rechtgesteld. De stap voldoende ruimte, maar dan missen we toch de kracht en de souplesse. De draf is hier wel lichtvoetig, maar hadden we graag ook meer ruimte gezien, meer zien doortreden en iets meer zien reizen in de voorhand. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Horse nummer 8 is teken in de startboek.
Paard nummer 12 in de baan. Is een lang gelijnde merrie, goede schouderligging, ook een lang kruis. Hij is wel wat neerwaarts gebouwd, we hadden graag wat meer lengte in het voorbeen gezien. Trastype heeft hij voldoende front, het hoofd is ook voldoende spreken, hadden we graag wat meer neklengte gezien. Beenwerk heeft voldoende hardheid, hij is ietsjes gehoekt in de achterbeen, van de voorbenen voldoende correct. De stap, ja, dus dan blijft hij toch een beetje, mist hij de souplesse, ook wel is hij wat zoekend in de takt. Zo wat wisselend in de takt. De draf heeft hij wel voldoende ruimte. Blijft een beetje op de voorhand. Ook voldoende takt erin. We hadden graag wel iets meer balans en iets meer opwaartse beweging gezien. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Voor een hoge waardering moeten we toch meer kwaliteit in de stap hebben. Horse nummer 12 is taken in de statbook.
Oké, rubriek 6a, onze eerste groep 3-jarigen. We hebben 4 paarden terug voor premiering. We beginnen met nummer 10. Paard dat goed in het rastype staat, mooie voorhand heeft, ook sprekend hoofdje erop. Een lange hals, ook goed gevormd. En de bouw lang gelijnd is, goede schouderpartij, goede bovenlijn erin. Beenwerk heeft voldoende hardheid, iets gehoekt in de achterbeen. Hij kon wel correcter in de voorbenen, daar hebben we toch wel een serieuze bemerking bij. Paard stapt voldoende actief, mocht erbij iets meer ruimte tonen. In een draf is hij ruim, heeft hij voldoende balans, maar hadden we graag iets meer oprichting gezien. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een 3e premie. De kwaliteit van het beenwerk staat er vandaag toch in de weg voor een hogere waardering. Dan hebben we paard nummer 13. Is een jeugdige merrie, ook correct gebouwd, mooi evenredig gebouwd, sterke bovenlijn erin, ook voldoende rastype en goede hals, mocht erbij iets meer lengte hebben. Ook sprekend hoofdje, het beenwerk is hier voldoende correct, ook een goede hardheid erin. De stap is die goede ruimte erin, goede takt, mocht erbij iets meer activiteit hebben. En een draf gaat hij mooi opwaarts, heeft hij ook goede balans erin en voldoende takt. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek, ster met een 2e premie. Paard nummer 11 is een moderne merrie, hoogbenig, lang gelijnd, ook merrie met veel statuur, een mooie front erop, hoofd is voldoende sprekend. De bovenlijn is voldoende sterk, hadden we hem graag iets sterker gezien in een lendenpartij. Beenwerk is ook voldoende correct gesteld, ook een goede hardheid erin. De stap is actief en voldoende ruim. En een draf maakt hij zich heel mooi, gaat hij mooi in balans, heeft hij veel houding, ook voldoende souplesse. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek, ster met een 2e premie. En we op kop geplaatst nummer 9. Een heel jeugdige merrie, ook correct gebouwd, mooi evenredig, goede bovenlijn erin. Ook een trastype, rijk in trastype, mooi edel hoofdje erop, veel hals, mooie hals erop, mooi, veel behang en zwarte kleur. Correct in de benen, hij stapt ook heel vlijtig met een goede takt erin, een goede ruimte. En een draf, mooi opwaartse draf met veel balans. En heel makkelijk, heeft geen snelheid nodig voor een balans te blijven. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek, ster verklaard, mijn 1e premie. Eigenaar, gefeliciteerd. The results of category 6A. Number 10 is taken in the stud book with the 3rd premie. Number 13, Star with the 2nd premie. Number 11, also stud book Star with the 2nd premie. Number 9, stud book Star with the 1st premie.
Rubriek 6b, het eerste paard naar baan nummer 14. Is een rassige merrie. Een sprekend hoofd, ook mooi behang erop, een goed gevormde hals, fractie zwaar is de hals, goede schouderpartij, bovenlijn is voldoende sterk, de kruis hadden we graag iets meer lengte gezien, beenwerk heeft goede hardheid, ook voldoende correct gesteld. Dan komen we bij de stap, ja dat is toch vandaag de punt waar hij eigenlijk niet goed scoort. Hij mist daar de regelmaat in en de tact. En draf mist hij ook de balans. Blijft hij wat stug in het lichaam, ook wat hectisch. Vandaag gezien de stap kan hij helaas niet verhoogd worden. Wordt dus geen opname. Horse number 14 is not taken in the statbook.
rubriek 6b. 3 paarden terug voor premiering. We beginnen met paard nummer 16. Paard met veel statuur. Goed rastype, lange hals erop. Ook voldoende sprekend hoofd. In de bouw is die lang gelijnd. Goede bovenlijn. Ook veel lengte in het kruis. Beenwerk voldoende rechtgesteld. Ook goede hardheid erin. Ietsjes hol in het voorbeen. De stap, dat is toch een beetje kwetsbaar. Dan moet hij iets taktvaster zijn, ook iets meer kracht en iets meer doortreden. De draf heeft hij wel goede ruimte, ook voldoende kracht in het achterbeen. Blijft erbij een beetje op de voorhand. Had hem graag het voorbeen ook verder zien uitleggen. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek met derde premie. Voor een hoge waardering willen we toch meer kwaliteit in de stap zien. Dan hebben we paard nummer 17. Dat is een stoere merrie. Ook voldoende rastype. De hals staat er goed geplaatst op, maar hadden we graag iets meer lengte in gezien. Het hoofd is voldoende sprekend. Het paard heeft een goede schouder erin liggen. Ook sterke bovenlijn met voldoende lengte in het kruis. Hij is ietsjes neerwaarts. Beenwerk heeft goede hardheid. Hij is wel wat gehoekt in het achterbeen. Stap is dus vlijtig, een goede ruimte in, ook een goede takt. En een draf heeft hij ook een krachtig achterbeen. Mocht erbij nog iets meer reizen naar voorhand. Dit paard wordt opgenomen in stamboek Ster met een tweede premie. Op kop geplaatst paard nummer 15. Is een moderne, langgelijnde merrie. Mooi hoogbenig. Staat goed in de verhoudingen. Veel lengte in het lichaam. Ook voldoende rastype. Lange hals. Het hoofd mocht iets sprekender zijn. Beenwerk is goede hardheid. Fractie gehoekt in de achterbeen. Ook voldoende correct in de voorbenen. De stap hadden we graag vandaag iets meer kracht. En ook iets vlijtiger gezien. Maar heeft wel voldoende ruimte en tact. De draf waardeert deze merrie zich wel op. Dat hij mooie ruime passen, goede houding, mooi opwaarts. Mocht erbij nog iets meer kracht ontwikkelen, maar het is een lange lijnde hoge merrie. Dus we moeten nog een beetje aan bespiering winnen, denk ik. Vandaag wordt hij opgenomen in stamboek Ster met een tweede premie. Eigenaar gefeliciteerd. Horse number 16 is taken in the stud book with a third premie. Horse number 17 star with the second premie. And horse number 15 also star with the second premie.
Rubriek 6C. Paard nummer 20 in de baan. Een paard dat veel statuur heeft. Mooie hals. Staat er mooi verticaal op. Voor goede lengte erin. Het hoofd is voldoende sprekend. In de bouw heeft hij goede romprichting. Ook hoogbenig. De schouder is voldoende gelegen. De rug is ook voldoende sterk. Beenwerk heeft goede hardheid. We hadden hem graag correcter gezien in de voorbenen. De stap blijft hij toch kort en moet hij veel meer kracht en ruimte tonen. De draf heeft hij voldoende kracht. Mochten we daar ook hebben, zouden we graag liever het dragend achterbeen zien. Hij blijft een beetje duwend. Mocht ook iets meer balans en zweefmoment tonen. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Horse number 20 is taken in stambook.
Paard nummer 22 in de baan. Paard dat voldoende rastype heeft. Goed gevormde hals, wel een ietsjes onderhals. Het hoofd is voldoende sprekend. Mocht iets meer behang hebben. In de bouw is hij goede romprichting. Wat evenredig gebouwd. Wel wat strak in de bovenlijn. Beenwerk, ja, dan missen we toch wel de hardheid in de achterbenen. Kon ook correcter in de voorbenen. De stap blijft een beetje kort. Hadden we graag iets meer ruimte gezien. Ook iets meer souplesse. Een draf maakt hij voldoende ruimte. Maar missen we toch de gedragenheid en de souplesse. En ook ja, gezien de kwaliteit en het beenwerk blijft dit paard vandaag Veulenboek. Number 22 stays in the full book.
Oké, onze derde groep 3-jarigen. 2 paarden terug voor premiering. We beginnen met nummer 23. Paard dat voldoende rastype heeft. Een goed gevormde hals, ook goede lengte erin. Mocht iets meer verticaal geplaatst zijn. Het hoofd is ook voldoende sprekend. Paard heeft een goede schouderpartij. De rug is voldoende sterk. Kruis heeft voldoende ligging. Mocht daarbij iets meer lengte hebben. Beenwerk heeft ook voldoende hardheid. Is iets nauw in de voorbenen. De stap heeft voldoende ruimte, maar mocht daarbij iets meer activiteit tonen. De draf heeft ook wel ruimte, maar blijft daar wat te veel op de voorhand. We hadden graag het iets meer ondertredend achterbeen gezien, dat hij iets meer in balans kwam. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek met derde premie. Dan op kop geplaatst paard nummer 21. Is een langgelijnde merrie. Is wel iets vroeg rijp. Goede schouderpartij. Rug is voldoende sterk. Ook wel lengte. Een kruis. Een trastype is voldoende. Een goed gevormde hals. Een voldoende sprekend hoofd. Beenwerk heeft goede kwaliteit. Is iets gehoekt in het achterbeen. Rechtgesteld in de voorbeen. De stap is ruim. Ook voldoende tact. Mocht erbij iets meer kracht hebben. En een draf waardeert dit paard zich op. Heeft hij veel vermogen. Heeft hij sterk achterbeen. Ook een goede balans. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek Ster met een tweede premie. Eigenaar gefeliciteerd. Horse number 22 is taken in the stud book with the third premie. Horse number 21 is taken in the stud book Star with the second premie.
rubriek 7. De stambokmerries van graadverhoging. We hebben paard nummer 25 in de baan. Paard dat voldoende rastype heeft, goed gevormde hals. Ook een voldoende sprekend hoofd, veel behang erop heeft. In de bouw is hij evenredig gebouwd. In goede lengte in het kruis. De schouders iets stijl gelegen. Hadden ook graag iets meer voorbeenlengte gezien. Dan kwam de romprichting ten goede. Beenwerk heeft voldoende hardheid. Dat is een fractie gehoekt in het achterbeen. De stap hadden we toch graag iets meer ruimte gezien. Het blijft ook wat een hoog ritme. Het wel voldoende takt erin. Een draf voldoende krachtig, maar ook een wat een hoog ritme. En blijft een beetje op de voorhand. We hadden graag iets meer balans en niet meer reizende voorhand gezien. Het paard wordt vandaag niet gepremeerd. Horse number 25 is no premium today.
Paard nummer 30 in de baan. Paard dat voldoende rastype heeft. Sprekend hoofd. De hals heeft voldoende lengte. Heeft wel wat onderhals. En de bouw goed schouder. Partijen veel lengte in de schouder. Rug is voldoende sterk. Het kruis is ook voldoende lengte. Wel wat hellend. Hij mocht iets sterker zijn in de verbindingen. Beenwerk voldoende hardheid. Ietsjes gehoekt in het achterbeen. Hij is wel week gekoot. De stap heeft een voldoende ruimte en ook voldoende souplesse. En een draf ook voldoende ruimte, maar heeft hij toch wat moeite met de balans en de goede regelmaat. Vandaag geen premie. Horse number 30, no premie today.
Rubriek 7, de stamboekmerries voor graadverhoging. We hebben hier 5 paarden terug. We beginnen met nummer 24. Een paard met een luxe opdruk, mooi edel hoofdje erop, ook veel statuur erin. In de bouw is hij voldoende lang gelijnd, hij is hoogbenig. Het beenwerk is wel voldoende hard, is wel wat stijl gekoot, kon nog iets correcter in de voorbenen. De stap, daar missen we toch een beetje de ruimte, blijft hij een beetje kort. En hadden we ook graag iets meer souplesse en activiteit in gezien. De draf maakt hij wel houding, is hij ook voldoende lichtvoetig, maar hadden we graag ook iets meer ruimte in gezien. Dit paard wordt vandaag een derde premie. Dan hebben we nummer 28. Dat is een rassige merrie. Een goed gevormde hals, ook veel lengte erin. Een sprekend hoofdje. En ook veel behang erop. De hals hadden we graag iets meer verticaal gezien. En de bouw is de goede schouder. De rug- en lendenpartij kon iets sterker. De kruisligging is goed. Hadden we graag wel wat meer lengte gezien in het kruis. Beenwerk heeft veel hardheid, ook goede hoef. Hij is wel gehoekt in het achterbeen. De stap heeft voldoende tact en ruimte. Maar hadden we daar nog graag iets meer kracht en souplesse gezien. En de draf blijft hij toch wel op de voorhand. En missen we het ondertredende achterbeen, heeft hij wel voldoende ruimte en tact erin. Dit paard krijgt vandaag ook een derde premie. Dan paard nummer 29. Maar die voldoende rastypes uitstraalt. Hadden we graag een edeler hoofd gezien. Heeft een lichte hoofd-halsverbinding. Schouder is goed geplaatst. De rug is voldoende sterk. Kruis heeft een goede ligging. Hadden we graag iets meer lengte gezien. Beenwerk is voldoende hard. Iets gehoekt in de achterbeen. Is wel wat stijl in de hoefjes. De stap misten we de lengte. Ook de souplesse. De draf maakt hij wel wat houding. Heeft hij goede buiging in de gewrichten en voldoende lichtvoetigheid. Mocht het voorbeen daar meer uitleggen. In totaliteit wordt vandaag ook een derde premie. En nummer 26 is een langgelijnde merrie. Ook mooi hoogbenig. Goede romprichtingen. De rug is voldoende sterk. Heeft ook veel statuur. Mooie voorhand erop. Veel front. Het hoofd is een fractie lang. Beenwerk is goede hardheid. De hoeven is iets laag in de verzenen. Er kon ook iets correcter in de voorbenen. De draf maakt hij veel houding, is hij lichtvoeting. Goed in balans, goed achterbeen. De stap is toch vandaag het probleem met dit paard. Daar missen we toch de goede tact en de regelmaat. Heeft hij daar wat moeite mee. Gezien, daardoor wordt hij vandaag ook beloond met een derde premie. Voor de hoge waardering moet de stap toch meer kwaliteit tonen. Dan hebben we nummer 31. Maar die voldoende rastype heeft. Een goed gevormde hals, ook goede lengte erin. Mocht iets meer verticaal geplaatst zijn. Het hoofd is sprekend. En de bouw is hier evenredig gebouwd. Ook voldoende lang gelijnd. Bovenlijn is een sterke bovenlijn erin. Beenwerk heeft goede kwaliteit. Ook royale hoeven. Fractie gehoekt in het achterbeen. Paard stapt met goede tact en ruimte. Mocht misschien iets meer souplesse tonen. En een draf heeft hij ook... is hij lichtvoetig, heeft hij actie in de benen en voldoende zweefmoment. Dit paard wordt vandaag ster met een tweede premie. Eigenaar gefeliciteerd. Horse number 24 is a third premie. Horse number 28 is a third premie. Horse number 29 is a third premie. Horse number 26 is a third premie. And horse number 31 is a star second premie.
rubriek 12, de vullenboekruinen voor stamboekopname. We hebben 1 deelnemer, nummer 32. Paard dat vloeiende rastype heeft, een sprekend hoofdje, de hals is goed gevormd, mocht erbij iets meer lengte hebben in de hals. De bouw is hij evenredig gebouwd, hij mocht wat meer voorbeenlengte hebben, dan was de romprichting iets positiever. Het beenwerk heeft voldoende hardheid, is wat gehoekt in de achterbeen. De stap is actief, een voldoende takt erin, ook mocht erbij iets meer ruimte maken. Een draf heeft hij voldoende ruimte, maar missen we toch het dragende achterbeen. En hadden we graag iets meer balans en iets meer schakelend vermogen gezien. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Eigenaar gefeliciteerd. Horse number 32 is taken in the stud book with a 3rd premie.
de rubriek nummer 17. Nummer 33 in de baan. Het is een hengst met veel rasuitstraling. Een royale voorhand. Ook, goed gevormde hals. Ietsjes onderhals. Een sprekend hoofd. Veel behang erop. En de bouw goede bovenlijn. Voldoende lengte in het lichaam. Beenwerk heeft voldoende hardheid. Hij is wel wat smal in de hoefjes. De stap, ja, dan missen we toch wel wat de ruimte. Heeft wel voldoende tact in. En een draf, ook voldoende ruimte, maar missen we de gedragenheid. Het dragende achterbeen mocht er ook bij meer souplesse tonen. Vandaag dus geen ster. Horse number 33 is no star.
Paard nummer 34. Paard dat goed in het rastype staat. Verticale hals. Ook een edel hoofdje. De hals is wel een fractie zwaar. In de bouw is die lang gelijnd. Goede schouderpartijen. Ook in de rug voldoende sterkte. Goede lengte in het kruis. Beenwerk voldoende hardheid. Een fractie gehoekt in de achterbenen is wel rechtgesteld in het beenwerk. De stap heeft een goede ruimte. Ook goede activiteit. En de draf heeft hij ook een goede ruimte. Mocht erbij iets meer snelheid in het achterbeen maken. En nog iets meer reizen naar voorhand. Maar totaliteit wordt deze vandaag sterk verklaard. Horse number 34 is Star.
Paard nummer 35. Ons laatste paard vandaag. Paard dat goed in het rastype staat. Een edel hoofdje erop heeft. Ook veel behang. Mooie zwarte kleur. De hals is voldoende lengte. Hij is wel ietsjes horizontaal geplaatst. In de bouw is hij opwaarts gebouwd. Een sterke bovenlijn. Schouder is iets steil gelegen. Kruis heeft voldoende lengte. Beenwerk is rechtgesteld. Voldoende hardheid. De stap heeft hij ook een goede ruimte. Voldoende tact. Mocht erbij iets meer activiteit hebben. En een draf gaat hij goed opwaarts. Heeft hij voldoende balans. We hadden graag nog iets meer schakelend vermogen gezien. Maar in totaliteit wordt hij vandaag sterk verklaard. Horse nummer 35 is Star.